นร่วงมานะครับIk ben Pieter en ik kom uit Maastricht oorspronkelijk. Dus uit Maastricht? Ik ben echt geëmigreerd naar de Achterhoek. De hoeveelste kei daar is dit? De vijfde. Wat vind je van de mensen hier in Lochem? Vrij kansloos. Kom je er wat mensen tegen? Ik kom alleen haar altijd tegen. Ja, altijd. Ben je al in de tent geweest? Nee. Druk? Ja, wil ik ook niet. Is het een reunie? Beetje, ja. Deze avond ook? Ja, deze avond ook, ja. Ik zit nog te wachten op die oude bekende van toen. Op een ex? Nee, ik zit niet op te wachten. Toen ik nog jong was, ging 5 dagen en dan leefde ik op bessen en hamburgers, zeg maar. Maar ja, daar hou ik nu niet meer vol. Zie je veel bekenden? Ja, alleen maar sowieso. Bekenden. Alleen maar. Komen jullie uit Lochem oorspronkelijk? Ja, super. Nee, allemaal niet. Maar dit is altijd zo heel erg sociaal. Ja, super sociaal. Heel erg sociaal. Zwijndrecht? Wat doe je dan hier? Ja, goeie vraag. Ken jij hier mensen? Ja, haar. Ik ken haar. Zij komt uit Lochem. En ik ben voor de eerste keer mee. Ze is mijn huisgenoot. Ze is naar Rotterdam komen verhuizen. En daar woonde ik ook. En toen hebben we elkaar ontmoet. En dat was heel leuk. En nu ga ik met haar mee. En leer ik iedereen kennen. En... Wat doe jij in Rotterdam? Ik loop daar stage. De kei daar is gewoon een enorme leuke saamhorigheid. Lochem is daarbij een... de bindende factor. We'll be right back.